De campagne Stoptober zet weer uiteen. Na het succes van Feline hier wordt ik nou weer smokers stimuleren om ermee op te houden. Een van de initiatieven is een voorlichtingsfilm van vrouwen die in verwachting binnen en smoken. Een groot pad van haar had een lege opleiding. En ik al weten ze dat smoken schadelijk is voor de ontwikkeling van het brein, het slaagt ze net om te stoppen. Veel mensen zijn visueel ingesteld, vinden lezen moeilijk. Zeker als het wat langer verhaal is. En een filmpje komt gewoon makkelijker binnen en je kan veel meer beelden gebruiken. Dus we hebben zeker ook vrouwen gevraagd die zelf gestopt waren om dat duidelijk te maken. Ja, als iemand dat aan je vertelt, wordt het veel inzichtelijker. En je kan ook prachtig met animaties laten zien hoe dat nou werkt met dat zuurstof en met zo'n bloed wat vernauwt. En dat spreekt mensen veel meer aan. Dat een foetus troch het gesmook minder zuurstof in het bloed had en daar troch in de couveuse komen kan of zelfs sterren, wie wel wat bekend. Het is niet alleen zo dat dit geldt, maar ook dat je meer miskramen kan krijgen. Dat je buitenbaarmoedelijke zwangerschap kan krijgen. En wat ook steeds duidelijker wordt, is dat ook latere gedragsproblemen kunnen zijn. En dat komt steeds uit meer onderzoek naar voren. Nienke van der Meulen docht mooi aan de film. Zij stopte zo gauw ze wist dat ze zwanger was. Ik voor haar weer een soort zaken nee. Ik wist wel dat het natuurlijk slecht voor je is. Ik bedoel, het weer slecht voor mezelf, dus lid voor het bandje in mijn buik. Maar bijvoorbeeld dat ik tot miskramen kan leiden of dat een bandje een hazellip kan krijgen. Nou ja, zij hebben wel volle meer rouleerd, want ja, daar ben ik van schrokken. Het filmpje zal onder andere in polyklinieken vertoond worden aan zwangere smokende vrouwen om ze ernaar te begeleiden. Verder komt het op websites en wordt het in wachtkamers verspreid.